Wie is jullie grootste inspiratiebron? Ja, ik denk dat we daar heel snel in kunnen zijn. Nigel Geerlings. Nigel Geerlings. Burenruzie Kerkrade. Daar zitten ze hem de voeten te hangen. Ze waren me uit het maken voor hartstikke, flikken, homoseksueel en zo zeggen. Ik denk ook dat iedereen in Kerkrade een stukje Nigel in zich draagt. Of je het nu wil of niet, dat zit gewoon een beetje in je. Knip je wel eruit, hè? Dit zijn ze dan. De twee gezichten achter het meme-account van Kerkrade en omstreken. Kirigro Tropical. Oh, hey. Dit is oud type. Dit is echt goed, hè. Ties en Jamie proberen dagelijks middels grappige foto's en video's de cultuur in hun geliefde parkstad op de kaart te zetten. Ik hou het standpunt van Kerkrade aan. En wat is dat? Zwoeftig vol, vrestig dik, maar zwicht de moeilijk van politiek. Kijk, het is niet zeg maar dat Kerkrade en Parkstad altijd even positief in het nieuws komt. En je kan je daaraan ergeren. Maar ik denk nog altijd dat een stad en een regio gemaakt wordt door de mensen die er wonen en niet door de gebouwen die er staan of de dingen die er georganiseerd worden. En ja, dat mag je best wel eens een keertje in het belachelijke trekken en een keertje lekker om lachen. En daar ben je trots op. Maar ja, aan de andere kant denk je dan ook van, ja, is het weer zover? Is er weer een wietplantage opgerold? Is er weer dit? Is er weer dat? Ik richt me dan niet zo op, maar ik word wel boos. Weet je, op een gegeven moment denk je, altijd liegen wel. Het account is voor deze Kerkradenaren veel meer dan een beetje loltrappen op social media. We zijn toch geen asociaal? Dat ze zichzelf met de neus pakken, hebben ze genoeg te doen. Ze zien het ook als een brug die ze proberen te slaan tussen de jeugd en de gemeente. En dat is natuurlijk wel mooi, want je bereikt eigenlijk heel veel jeugd die bijvoorbeeld een gemeente, andere instanties niet kunnen bereiken. Dus wat dat betreft zijn wij wel een spraakbuis richting een generatie die niet heel gemakkelijk te bereiken is, ondanks dat iedereen constant op zijn telefoon zit. Het is leuk dat we wat voor de mensen in het dorp kunnen betekenen. Maar enig. Ik bedoel, we wonen hier alle twee graag. Ik zeg altijd dat ik ben hier geboren, getogen en ik ga hier ook dood. Ja, zeker. Dus ja, als je het kan doen om een positieve stempel op de stad te drukken, vind ik ook dat je dat moet doen. Ja, en dat proberen we. We hebben genoeg ideeën.